Het is een groot pand. Er zit een soort vuur in. Dus de komende uren, ik wil verwachten tot Monier en oors dat we een beetje bij willen blussen. We gaan nu zien hoe we beter bij het vuur komen. Dus er zal een kraan komen om het pand verder te slopen, zodat we beter bij het bestrijden van het vuur komen. Ja, dat neemt nog een soort uren in beslag. En om wat voor pand gaat het en wat voor bedrijven zitten hierin? Er zitten meerdere bedrijven in. Wat ik heb begrepen zit er een pallethandel erin zitten. Tenminste nog een opslag van pallets. Een mechanisatiebedrijf, een kermisexploitant zou erin zitten. En er zou nog een bedrijf wat panelen maken. Dus meerdere bedrijven. Er is een enorme vuurzee. Er komt een soort reek vrij. Het is midden in het dorp. Binnen ik Wenningen ontdrommen. Ja, het is wel een enorme vuurzee. Het gaat om een pand wat van een schatting van 100 bij 200 meter. De naastgelegen Wenningen die er gek onder liggen, die binnen ontrommen. En de meesten die via erachter hebben oproep kregen van sluitramen, waren met schakelautomatische ventilatie uit. En op dit moment riep ik een brandweer in de auto in de wiekeroen om meesten te waskou in bloed vooral binnen en schakel je automatische ventilatie uit, wat ik zei, en sluitramen waren. Is er al wat bekend over de oorzaak? Nee, op dit moment nog niks. Daar gaan we onderzoek naar doen. Maar omdat het een vrij grote brand is, natuurlijk wel oppervlakte, zit er een soort vuurbelasting in. Dat moet er eerst uit voordat dat we een binnen kunnen om onderzoek te doen. En dus, ik denk dat het wel een kwestie van dagen kan worden. Binnen ik meesten verwoenen rekken bij deze brand? Nee, ze zijn geen meesten verwoenen rekken. De brandweer, toen je rondkwam, wiet al een hele grote vuurzee. En de wien in principe hier geen mensen in het pand geweest, geen wenbestemming op. Dus het zijn echt bedroeven die hier zitten. Weer ik zijn dan wat explosies. Wat zou dat wezen kunnen? Ja, dat zijn vooral gasflessen die in het pand staan. En we verwachten dat de meeste nou knalt binnen, maar dat ken ik vrachtauto's of auto's wezen die binnen stinken en er bij de band van knappen. Dat jouwt ook enorme klappen.